Vous savez que rien ne commence jamais tant qu'on n'a pas réglé les problèmes financiers. Donc on va d'abord essayer de trouver une banque durable, parce qu'après toutes les autres questions sont réglées, c'est facile, tout est simple, alors on sait bien. Et donc on va appeler deux personnes qui vont nous dire si en fait une banque durable est un concept imaginable, et une fois qu'il est imaginé, si on peut de fait le faire fonctionner. Je vais appeler alors ici Dirk Barré, qui est auteur et journaliste, rédacteur en chef de la newsletter et du site pala.be, cofondateur surtout de la nouvelle banque coopérative Newbay, qui compte déjà 48 000 membres, parmi lesquels 127 organisations. Son dernier ouvrage s'intitule « Coopérative, comment récupère-t-on l'économie ?» Et on en extrait une petite citation pour vous donner un avant-goût. Même si avoir de bons banquiers est crucial, l'argent est une affaire trop importante pour être laissée aux banquiers uniquement. Donc je vais appeler Dirk Barré à venir s'installer. Je vais lui demander de se mettre là. Dirk Barré. Et ensuite, on va appeler un banquier, normalement un vrai banquier, on va dire, puis on verra si le concept est le bon. Donc, nous allons appeler le CEO de Belfin, Michel Vermark, la Fédération belge du secteur financier. Michel Vermark a une place spéciale dans son cœur pour la ville de Gand. Il est administrateur de la plateforme de concertation publique de Community Kent, Salmon Ways. Alors bon, c'est un banquier qui a déjà un peu le sens du durable parce qu'il est aussi président de l'organisation des Floralies gantoises et il préside aussi le festival Vlaanderen Bruxelles International. Donc on va appeler Michel Vermark, qui est là déjà. Voilà, formidable. Alors voilà, on va les faire débattre en duel. Moi, je vais rester debout parce que comme ça, je mets un peu la pression pour qu'on reste dans le quart d'heure. Et la première question qu'on voulait vous poser, c'était votre sentiment un peu sur la crise bancaire aujourd'hui, parce qu'on pourrait se dire Newbay est né alors qu'on se disait qu'il fallait d'autres banques, que les autres avaient finalement beaucoup causé de soucis ou étaient morts dans la crise précédente. Mais aujourd'hui, on a une union bancaire, l'Europe a pris une série de décisions, des stress tests ont été passés. Alors, est-ce que votre idée, Monsieur Barré, n'est pas, est-ce que finalement la crise n'est pas passée, cette crise bancaire? Ik pense pas qu'elle est passée. Ik denk niet dat ze gedaan is. Ik denk dat we ons goed moeten in gedachten houden dat wij meegemaakt hebben, enkele jaren geleden, 2008, iets wat onvoorstelbaar was. Dat op een vrijdagavond wij niet meer wisten of maandagochtend de kantoren van de bank, de grootste bank van het land, nog open zouden gaan. En een week later van een andere systeembank. En enkele poosje later nog een derde bank. En in feite wat wij meegemaakt hebben, als iemand zegt, wat is dat, een systeemcrisis? Wel, wat wij meemaakten in 2008 en eigenlijk opnieuw in 2011, dat is dat 80% van ons systeem, namelijk ons financieel systeem, faalt, volledig in elkaar dondert en alleen maar kan recht blijven, omdat wij met onze overheid, met onze eigen inbreng vanuit ons spaarvarken, die banken hebben gered. Maar dan moeten we heel duidelijk maken, denk ik, welke banken zijn over kop gegaan? De grootbanken, de grootste banken. En ik denk, en dat is een vraag ook voor meneer Vermarken, denk ik, dat wij hebben tientallen banken in dit land. Er zijn duizenden banken in Europa. De meesten daarvan zijn niet gered moeten worden. De kleinere banken. De grootste zijn in elkaar geduikt. En als u vraagt, zijn we vandaag veiliger? Wel, er waren vroeger ook stresstesten. De Dexia-bank, die compleet kapot gegaan is, was eigenlijk relatief veilig verklaard vlak voor ze totaal in elkaar stuikten. Vandaag is het de vraag of de stresstest die ze doorstaan werkelijk alle stress die zich kan voordoen, de systeemcrisis die zich kan voordoen, kunnen weerstaan. En de vraag is zelfs meer, een financieel systeem dat bewezen heeft dat het eigenlijk niet duurzaam is en in elkaar kan stuiken, een financieel systeem dat daarboven bewezen heeft niet te doen wat moet in de zin van namelijk de reële economie ondersteunen, want u mag niet vergeten 2008 en later, in de reële economie zijn wereldwijd 50 miljoen jobs verloren gegaan door de financiële crisis. Ik denk dat wij nog altijd zoeken naar de banken en vooral wat de grootbanken betreft, naar veilige, zekere banken die ons helpen een duurzame économie te bouwen. Alors, Monsieur Vermark, est-ce que de fait le système financier a montré qu'il n'était pas durable intrinsèquement lors de cette crise? Wel, de feiten zijn natuurlijk niet te ontkennen. Hè. Er is een grote systeemcrisis geweest nu. Meneer Barré die zegt, ja, het zijn voornamelijk de grootbanken. In ons land, ja, maar men heeft wereldwijd gezien dat geen enkel bankmodel immuun was aan deze crisis. Nu, wat dat België betreft, we hebben vrij snel gezegd,
het is tijd om grondig te veranderen en om echt een systeem te hebben dat duurzaam is. Wat model het ook is, of dat er nu een spaarbank is of een grootbank of een nichebank, dat doet er eigenlijk niet toe. Een dergelijk systeem moet er zijn voor de economie en enkel maar voor de economie. En de banken zelf moeten mee instaan voor een duurzaam, maar ook een leefbaar model. En dat betekent dus inderdaad voor een deel was dat nieuwe regelgeving, nieuw toezicht. En een van de zaken die nodig was, was ook het systeemtoezicht, wereldwijd. Dat is er gekomen, ook wordt wat technisch, maar liquiditeit, het feit dat er gewoonweg geen verhandeling meer was, dan stuiken de prijzen in elkaar, dan stuiken de waarden in elkaar, dan stuikt het systeem in elkaar, dat niet meer. Dat is dus zeker en vast de absolute wens van de financiële sector in ons land. En daar willen we graag aan bijdragen. Nu, wat betekent dat voor de toekomst? Ik ben geen Madame Soleil, maar somebody once observed, today's problems have been caused by yesterday's solutions. Now let's only hope that today's solutions are not going to cause the problems of tomorrow. Waar zien we onder andere een uitdaging, is wat men noemt het shadow bank systeem. Dus het nieuwe banksysteem is beter gereglementeerd, beter onder toezicht en zal hopelijk meer dan ooit in dienst staan van de economie. Maar heeft men geen nieuwe problemen gecreëerd door bepaalde activiteiten niet meer te reglementeren en buiten het systeem te duwen, dat wordt nog eens een vraag voor de toekomst. Il y avait cette grande idée qu'en fait il fallait complètement scinder les banques d'affaires des banques universelles. En Belgique, on a choisi une voie un peu middlematic, on a un petit peu gardé un lien. C'était notamment le gouverneur de la Banque centrale, Luc Koen, qui disait, et les banquiers en général, que c'était pas bon pour une banque généraliste d'être coupée de la partie affaires. On n'aurait pas pu aller plus loin, vraiment? Ja, maar goed, maar dat is ook weer een andere Amerikaans citaat, sorry dat ik het moet zeggen, van Ronald Reagan was, please do not confuse me with the facts. De feiten waren, toen dat men aan de bankhervorming begon te kijken in ons land, of de vraag, moet je de spaarbankactiviteit gaan afsplitsen van de rest? Ja, de rest, dat is niet echt speculatief. Als men kijkt, het totale omvang van 335 miljard euro risico gewogen aan activiteiten, minder dan 3% is een marktrisico. 85% is puur kredietverlening, 12% is operationeel risico. Er is altijd risico, maar men moet ook met opletten dat wanneer dat men spreekt over bepaalde activiteiten en te risicovol, nee, die zijn ten nutte van de economie. Daarover moeten we het met z'n allen eens zijn. Die activiteiten moeten er zijn om de economie te ondersteunen. Niet voor korte termijn speculatief geldgewin. Het gaat erover ten dienste zijn van de economie. Alors, monsieur Barré, vous pouvez répondre là, mais comme le temps s'écoule un peu, je crois qu'on a très envie de savoir, alors que vous êtes là, pourquoi New B répondrait mieux, serait plus durable que les autres, dans une période où on a encore un gouverneur qui dit qu'il y a trop de banques en Belgique. Donc, pourquoi New B serait plus durable qu'une autre? Om in te spelen op die analyse dat er te veel banken zouden zijn, andere landen, onder andere Groot-Brittannië, onder andere Nederland, hebben de conclusie getrokken dat er te veel en vooral te veel grote banken zouden zijn. En zij steunen zelfs actief het ontstaan van nieuwe banken, om eigenlijk een diverser bankenlandschap te hebben. Ik denk dat Newbie zou spelen in, wij moeten opnieuw een diverser bankenlandschap hebben, want wij hebben nu toch een enorme dominantie van een aantal grootbanken. Het is eigenlijk curieus dat er iemand zegt bij zo'n dominantie, er is er nog één grote speler te veel, terwijl in andere landen men de wijsheid neemt vandaag, wij moeten veel meer kleinere en diverse spelers hebben in dat bankenlandschap. Waarom denk ik dat een initiatief zoals Newbie nodig is? Omdat in de algemene evolutie van de jongste decennia dat wij een financialisering hebben gehad van onze economie, waarbij de reële economie eigenlijk aan de hand loopt van de banken, van het financiële landschap, en de echte samenleving dan nog in functie staat van de economie. Eigenlijk hoort alles omgekeerd te draaien. De bankensector, spaar- en kredietwezen in dienst van een reële economie en een goede economie. Waarom? Om goed te kunnen leven, om een goede samenleving te kunnen bouwen. Ik denk, die herovering van de economie, die herovering van de samenleving, dat moet je doen en dat moet je doen met de samenleving. En wanneer 48.000 Belgen, burgers, wanneer 127 organisaties zeggen wij willen Newbie, dan zeggen ze eigenlijk wij willen opnieuw de macht heroveren over het geld om de economie, om de samenleving te kunnen maken die wij willen. Alors, monsieur, vous remarquez, est-ce que vous êtes poli en disant formidable, une nouvelle banque coopérative, quelle bonne idée, ou est-ce qu'en fait vous vous dites mais franchement, ces amateurs, on n'en a pas besoin, quoi?
weet niet of dat amateurs zijn. Er zitten daar veel mensen die uit de bankwereld komen, dus die denk ik zullen wel weten waarover dat ze het hebben. Een gediversifieerd landschap is goed. Eén, er moet wat concurrentie zijn en er moeten niet alleen grootbanken zijn of spaarbanken of coöperatieven. Ze moeten met z'n allen weten hun weg te vinden. Ze moeten natuurlijk wel in staat zijn van levensvatbaar te zijn. En daar zie je dat Newbie, hoe goed bedoeld en idealistisch ook. Er is een Vlaams schrijver, mevrouw Lesage, die ooit gezegd heeft tussen droom en daad zijn er wetten en praktische bezwaren. Je ziet dat dus ook. Maar dus, als zij de kans hebben, goed, prima. Ik denk, we gaan die kans maken. We gaan dat doen binnen de contouren van het systeem dat bestaat, van de toezichthouders die er zijn. En we gaan eigenlijk kijken, gaan we binnen de rechte weg nemen van het systeem? Dat is niet makkelijk. Er zijn een aantal voorwaarden. Al dan niet juridisch gefundeerd, al dan niet in hoofden van de toezichthouders. Er is de minder directe weg. Dat is ook mogelijk. En er is de mogelijkheid, en ik zal misschien ook een Engels citaat nemen. Who needs banks? Men zou zich kunnen afvragen, vandaag, als je de macht wil eroveren over het geld, wat zijn de manieren om te gaan met geld en geld ten dienste te stellen van de samenleving, op een manier die misschien niet vereist dat je formeel een bank bent. En misschien kun je daar zelfs zo succesvol in worden, dat op een bepaald moment de toezichthouder zegt, ja maar, zouden jullie geen bank willen worden? Parce qu'en fait, vous en êtes où? Je sais qu'il y a eu à un moment donné une pétition, c'est ça? Parce que vous vouliez un peu dire, vous aviez l'impression que le superviseur se faisait tirer les oreilles, vous menez en bateau, et je ne sais pas où vous en êtes où, parce que les gens se demandent c'est quand est-ce qu'ils pourront aller chez Newbie. Pour le moment, à une certaine époque, il y a 3 des 125 organisations qui ont protesté contre une certaine prise de position par les autorités. Ce ne sont que 3 des 127 membres. Ce qui est beaucoup plus important, à mon avis, c'est qu'on étudie les possibilités, toutes les possibilités. Et la première possibilité, c'est que ce que M. Koenen demande, le gouverneur de la Banque centrale, un partenaire institutionnel qui peut garantir du côté financier tout ce qu'il faut. Bon, il y a toujours maintenant la possibilité que nous trouvons un partenaire comme cela. Il y a des entretiens avec 3 à 5 parties qui peuvent jouer ce rôle-là. Il y a l'autre voie qui est de devenir une banque plus petite au début. Et il y a la 3e possibilité qui est la possibilité qui dit on peut commencer avec des activités qui sont tolérées, qui sont tout à fait légales, pour prouver qu'il y a un marché, qu'il y a des coopérateurs qui ont besoin de ces services-là, et qu'on commence à faire cette institution Newbie de telle manière. Donc, il y a tant de possibilités, mais le succès sera le succès des coopérateurs. Et il nous faut peut-être plus de coopérateurs, et surtout, quand nous venons avec des produits et des services réels, dans l'année à venir, ils doivent prouver qu'ils veulent vraiment leur banque, leur service financier, et prouver qu'ils veulent vraiment une autre... Oui, een ander manier van bank. Ja. Alors, pour terminer, en un mot, parce qu'il nous reste 1 minute 41, Monsieur Vermarken, est-ce qu'il y a une chose pour vous qui est fondamentale pour qu'une banque soit durable? Caractéristique, un élément. D'être au service de la société et de l'économie et d'avoir un modèle qui soit vital, contrôlé et challengé également par les autorités pour s'assurer que c'est bien géré et bien orienté vers d'être et rester au service de la société. Et de l'économie. S'il y a une leçon à retirer de 2008, c'est que peut-être certaines banques sont éloignées trop de l'essentiel du métier de base. Monsieur Barré? Wel, ik ga erop verder bouwen, want ik vind het heel goede eigenschappen. Ik denk dat wij moeten hebben financiële instituten die de wereld en de economie helpen om eigenlijk op een manier te functioneren die zowel de samenleving eerbiedigt, haar helpt in haar ambities en tegelijk, heel belangrijk, ecologisch, de planeet, het milieu weet te respecteren. Eigenlijk moeten we zo geld terug in functie stellen van de samenleving en binnen de grenzen die ecologisch eigenlijk ons opgelegd zijn door de grenzen van de planeet Aarde. Merci beaucoup. Fin du premier duel.